Vandaag spelen we een GTA-ramp, waarin we elkaar weer de hele tijd trollen. En op het einde is het bijna onmogelijk om naar beneden te komen. Let's go, boys! Jullie hebben weer een custom panto, jongen. En ik word weer genaaid. De race is precies 3 seconden bezig. En ik word weer gebeukt door jullie. Jongen, jij reed in mij. Jongen, jullie zijn zo vervelend. Maar jongens, dit is weer een mega-rampie. Alleen, er staat een bepaald dingetje aan. En misschien dat jullie erachter gaan komen. En zo niet, dan heb je me dit nooit horen zeggen. Ja. Oké. Okay. Ja. Het is wel een smooth mega-ramp, hoor. Ja, ik ga ook echt heel smooth. Ik weet niet hoe ik het doe. Ik ga heel smooth. Oké, ik ga niet meer smooth. Oh, ik land hem. Ik heb hem. Ik ga niet meer zo smooth. Oh god, Torben. Oh mijn god, als mijn auto hier ontplofte, werd ik helemaal gek, hè. Ik heb 3000 loopings gedraaid, maar ik ben er uiteindelijk. Oh nee, jongens. Ik kom jullie pakken. Bij Torben is het nek. Ja, maar ik sta meteen weer dik achter. En ik weet het al. Altijd met de megaramp, jongens, word ik echt keihard gewoon getrold door iedereen de hele tijd. Maar af en toe dan is het ook gewoon grappig om jou te zien getrold worden. T-back, 50-50 nee, feet. Dat is niet leuk. Jongens, blijf van mij vandaan. Staat op mijn auto. Wat is dit voor auto? Is het een geldtruck of zo? Oh mijn god, ik hou het kwijt terecht. Ik zie iemand stuiteren. Ik weet niet wie het is, maar ik vind het leuk. Oh my god, ik stuiter. Maar je hebt hem. Ik ga heel smooth. Nee, tuurlijk heb ik hem. Ik ga heel smooth, maar ik stuiter op het einde. Best moeilijk om... Ben je Satino, laat me met rust. Nee, ik laat je op je dag. Ik lig op zijn kop. Satino, ik lig op zijn kop. Dan had ik echt instant mijn vliegtuig nog omgedraaid. Ja, snap ik. Hé, trouwens jongens, politie staat aan wanted levels. Maar ik heb ze de hele tijd mega hoog in de lucht niet echt bepaald een politieagent is of zo. Dan moet er een politie-straaljager komen. Heeft er iemand gevraagd om een VIP-persoon, jongens? Hoezo? Heb jij een VIP-auto? Ik heb een VIP-auto. Auw. Kijk maar uit dat ik niet met mijn vliegtuig door jouw VIP-auto aanvlieg. Pas op hoor, even mijn VIP-auto naar beneden rijden. Ik heb ook een VIP-auto. Hebt... Een hele mooie lange roze VIP-auto. Deze gaat wel smooth. Nee, een rode. Nee, dit is donkerroze. Ik heb een donkerroze. Hij gaat minder smooth, of wat? Broer! Ik weet niet of je dat ziet. Oh, ik heb hem geland. Oh. Oh mijn god, ik ga heel smooth. Nee, totdat er op een gegeven moment een punt komt waarbij je echt... Laat maar. Ik dacht dat ik smooth ging. Hey, die checkpoint staat steeds verder de hele tijd. Normaal rolde ik er nog wel in, maar... Ik ben wel een beetje bij Torben ingekomen. Oh mijn god. Ik lig eraf. Leuk jongens, het begint weer. Ik lig eraf. Ik kan weer helemaal opnieuw beginnen. En dit is dus, dames en heren, waarom ik nooit meer een mega rap doe. Omdat ik de hele tijd word getrold door Torben. Ik kan me nog een race herinneren. Waarin Torben heel boos werd. Omdat we hem de hele tijd zaten te trollen. Oh, dat was vorige week. Laat me met rust, jongetjes. Jij gaat knijter snel, hoor. Ja, ik ga echt heel hard. Ja, Torben ga ik nooit meer beuken. Heel hard. Wat ben jij nou? Ik ben gecrashed. Ik ben gecrashed, jongens. Ik overleef dit gewoon, maat. Het gaat een beetje slow met mijn VIP-auto. Oké, maar ik kan nu wel... Ja, dit gaat wel... ik ga achteruit. Ja, gaat hij een beetje goed, Torben? Ineens pak ik hem gewoon. Ik weet niet eens welke auto jullie hebben. Satino staat nu gewoon een hele ronde voor mij. Welke auto heb jij? Zitten wij bij elkaar? Geneeld, broer. Ja, ik probeerde Torben te pakken, maar dat lukte niet. De Torben staat weer dik voor, zoals altijd. Nee hoor. Ik sta achter jullie. We hebben alle drie vliegtuigen. Helemaal niet. Ja, is goed met je, Torben. Ja. Grappen maken. Ja, ik ben de grappenmaker van de GTA Club. van de GTA Club. Yes, let op. Waar komt eraan? Ja, nou gelukkig hebben Satino en ik dezelfde wagen. Daar ben ik wel blij mee. Wat gebeurt hier? Zwaar onder hem of boven hem. Bro, jij ging net in mijn laadbak of zo. Ik weet niet wat hier allemaal gebeurde, maar... Laat me met rust! Ja, dit is leuk. Dit is leuk. Als ik nou niet van de ramp afval, Satino! Oh mijn god. Satino! Jesse vliegt, ouwe! Satino! Ik kon hem er gewoon mee afstikken. Satino, nee, Satino. Satino en ik hebben een drag race. Hey! Jammer. Hey! Nee! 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 Oh mijn god, nee! Hoor! Hoe kan dit nou weer, jongens? Heb je hem van de baan af? Ja!
Hoe dan? Ja, weet ik niet. Ik had gewoon nul balans. Hij beukt me er zo vanaf. Oh, jongens. Oh, wat goed, hè. Hoe kan dit nou? Ja, en let op, dan krijg ik ook nog eens een vliegtuig omhoog. Oké, nee. Ik ga hem koppen, denk ik. Hoe kan dit nou weer, Santino? Ik heb hem gekopt, maar ik kan niet kijken waar ik heen ga. Oké, ja, niet de goede kant. Oh ja, en nu land ik wel goed. Let op. Pancake. Kijk hem even stuntpiloot zijn. Het kan gewoon niet dat Santino's auto 10 keer zo sterk was als mijne. Oké, maar Jesse heeft hem. Ja, tuurlijk heb ik hem. Mag het, eindelijk. Nee, hij is ook helemaal niet... Het is geen moeilijke megaramp. Oeh. Hey. Oh, ik ben terug. Ja, Ik heb Torben gejiet. Ja, en nu staat Santino eerste. Yikes. Ah, lekker. Oh. Hier ben ik blij mee. Heb je hem, Santino? Ik heb hem. Woe, woe. Nou, eigenlijk is het ook niet... Je kan het niet halen, tenzij je gebeukt wordt. Nou, het kan wel. Hij vloog wel in die cave, hoor. Maar als je een beetje pech hebt... Oh. Ik ben gewoon nog een keer... Ben je eraf? Ja. Ah. Ja, je hebt jezelf er ook tot nu toe nog mee. Ja, tot nu toe. Je moet toe, eigenlijk hè? Kijken of je zeg maar, het kan doen zonder dat je zelf aan dood gaat. Ja, maar zolang ik jou eraf beuk, ben ik blij. Dan ben ik een happy persoon. Dat is waar. Nu staat Santino voor, nu kan Torben even beuken. Ja. Zo. En dan hou ik even Torben. En als Santino nog een keer doet, dan hou ik Torben in. En dan staan Santino en ik eerste en tweede. Okay. Oh, we gaan samenwerken, is dat hoe we het gaan doen? Nee, we gaan niet samenwerken. Het komt gewoon heel gelukkig uit. Ja. Oh, ja. Soms lopen dingen nou eenmaal zoals ze lopen, Torben. Soms vliegt dingen zoals het maar vliegt, hè? Ja, hoor, vliegt Santino nu mis? Dit was niet zo heel erg slim. Nee, dit was... En ik heb een respawn glitch. Oh, Santino, dit was dom. Ja, ik ben er. Ja, dat was niet zo slim. Santino, dit was dom. Oh ja, ben je het, hoor? Oh ja. Nou, maar je kunt het nog best wel inhalen, Jess. Het leuke is... Hij ligt nu stil. Yup. Oh nee, hij rijdt nu door. Torben is chagrijnig, omdat hij niet kan winnen. Nee, ik ben er. Ik heb hem. Ik was even aan het concentreren. Even aan het concentreren! Hoi! Even aan het concentreren! Ik stuiter de hele tijd keihard op de grond. Ja, nu komt Torben weer met zijn vliegtuig. Oh, ik kom er niet! Oh. Oh, jongens, ik heb een cabrio. Hij komt alsnog. Ja, hij komt nog niet. Ja, hoor! Oh, mijn god! Oh! Beide je kapotte vliegtuig beuk bij je eraf, hè? Oh, wacht even. Waar heeft die Santino nou voor auto? Want die loopt nou 2 rondes waar voor. Ja, waar is Santino? Hier, hij komt hier aan. Ja. Santino! Boom! Hey! Oh, ik raak ook echt netjes start, ouwe. En Torben blijft ook gewoon doorvliegen. Hoe ja, krijg dat, die... dat is de truc. Ja, maar hoe krijg je het nou weer voor elkaar? Hoe doe jij dat? Nou, ja, daar is beroepsinformatie. Dan moet je veto. Ja. Dat is gewoon hacken. Torben is gewoon een dit hacker. Dit is een dikke bak, jongens. Ik heb een dikke bak, want ik heb deze custom. Denk ik. Ik weet niet of ik een custom heb. Hij is oranje. Oeh. Ja, mijn is zwart met wit-rode streepjes. Ah! Oei! Oh, nee. Oh, ik ga heel smooth. Ik snel genoeg bij. Oh, altijd als ik zeg dat ik heel goed ga, dan crash ik. Oké, niet ontploffen. Oh, mijn god. No. Oh. Oh. Oh, ja, let's go! Doei, Torben! Doei! Oh, ja, dat is dus niet erg. Als ik eraf was gegaan, dan was ik iets minder happy. Oh, kan ik jou niet nog eraf beuken? Nee, helaas. Welke auto ben jij? Je hebt net ook die Ford Mustang gehad, Santino. Ja. Oh, dus zijn we opeens weer dicht bij elkaar, jongens. Wat spannend. We zitten allemaal in dezelfde, niet lab, checkpoint, zeg maar. Wat een spanning en sensatie. So, everything can still happen. Everything can be okay. Hey. Ik heb een Dodge. Ah! Nee! Lig je eraf? Hij heeft hem er gewoon afgegeven. Ja. Je hebt me gewoon, maat. Hey! Oh, we zitten opeens dichtbij. Oh, we zitten opeens heel dicht bij elkaar. Dit is leuk. Nou, jongens, alsof de race weer net is begonnen. Dus even kijken. Kijken wie dit smooth gaat doen. Wie gaat dit de beste doen? Oh, Santino die gaat heel smooth. Jij iets minder. Nee, hoezo ik minder? Ik ga kijken. Oh, Santino! Doe! Oké, niet oploffen. Niet zo snel ontploffen hoor. Oh, Torben! En wie staat er eerst, de boys? Ja. Jee. Oh, dit is leuk. Ja, ik weet het. Hij is echt een dit is leuk.
ik stel lekker eerst. Tom heeft ketchup. Oh, jullie hebben geluk, ik jongen. Ik heb een slipstream. Jullie hebben geluk. Ik wou jullie nog beuken, maar het lukte niet. Wij waren sneller dan het licht. Sorry, Jesse. Ja, yeah, sneller dan het licht via Torben en Santino. Tarwe. Oké. Santino. En nu moet ik er gewoon voor zorgen dat ik eerste blijf. Oh, ik crash bijna. Dat was zo dom. Dat was zo dom. Oké, snel respawnen. Hij heeft een motor. Ja, en hoe ga je me nu beuken? Respawn. Lekker. Oké, eens even kijken. Kunnen we in één keer naar beneden glijden? Nee, want we hebben hier zo'n remding. Dat nooit. Dan moet je er vanaf de zijkant af gaan. Oké, dit kan of heel soepel gaan, of het gaat helemaal fout. Want tot nu toe... Ik ga heel soepel. Waarom gaat hij dat omhoog? Hij doet zo raar! Ik ga heel... Waarom is je scherm gek? Oh, ik ging heel soepel. Lekker. Nu eens even kijken of ik iemand eraf kan beuken. Nee, dat gaat je niet meer lukken. Hoppa! Gaat dat me niet meer lukken? Nou, Gaat dat me niet meer lukken? Oh. Nee, natuurlijk niet. Nee, maar je kan te snel bewegen met een motor. Dan zou ik je nog wel kunnen beuken. Nee. Helaas, oh, pindakaas. Ja, niet normaal. Maar ik vloog ook echt bizar hoog de lucht in. Ah, hij gaat zo hard. Ik weet niet wat ik aan het doen ben, jongens. Zo, in de auto. Respannen met die handel. Het is weer tijd voor de panto, jongens. Is dit nou panto weer? Het is weer tijd voor de panto. Torben probeerde mij weer te beuken. Zo, Torben. Maar nu hebben jullie een custom. Nu kunnen jullie mij inhalen. Dus dat is niet zo leuk. Hallo, Yassi. Hallo. Zo, echt rassenschreden bij je dichtbij. Wat zeg je? Wat een woordkeuze. Rassenschreden. Wat is rassenschreden? Ja, lijkt opeens slim. Satina maakt ooit een keer een opmerking. Jongens, ik groei als kool. En toen moest ze van me lachen. Dat is gewoon grappig. Ik groei als kool. Ik groei als kool, gek. Ik groei als kool. Hey! Kom, land hem smooth, papa. Ik land hem echt zo smooth. Hier ben ik blij mee. Satina, minder smooth. Nu heeft Torben allemaal momentum. Ik schrok me dood, ouwe. Ja, hoor. Torben landt hem zo mooi, hè. Ik heb nog nooit iemand zo mooi zo Ramsey landen. Maar werkt slipstream met een vliegtuig? Wat werkt? Slipstream met een vliegtuig. Nee, dat werkt niet. Dat jammer. Anders had ik je ingehaald. Ik schrok me echt dood, ouwe. Ja, ik ook. Jongen, dit is zo irritant. En nu loopt Torben weer dik voor. Golfkarretje. Nee. Als we een golfkarretje krijgen, weet je sowieso dat het fout gaat. Ja, ik denk dat dit gaat om geluk, jongens. Ja. Hallo, Santino. Ik ga even toeteren naar je. We moeten niet zoveel checkpoints meer. Nee. Hoeveel nog? Oh, nog 6 checkpoints. Let's go. Ja, ik val hier bijna al in. Wie gaat dit het beste doen? Torben gaat er alle kanten op. Ja. Torben gaat alle kanten op. Ik stuit er heel naar, jongens. Ik ben nu geen golfcar meer, maar ik ben een golfballetje. Ik rijd er. Ik ben ook. Ik ga echt alle kanten op. Torben is er al. Wat een landing. Torben is er al en hij landt hem goed. Wat een landing. Wat heb jij weer een geluk. Wat een lol. Nu moeten we doorrijden voordat we een vliegtuig op de dak krijgen. Ik ben bezig. Rem af, dan heb ik slipstream. Nee, ik ga niet afremmen. Nee, daar komt hij. Ik heb hem gemist. Ik kan niet zo heel scherp sturen. Gelukkig. Echt, jongen. Ik hoop zo dat Torben niet wint. Nou, hoezo niet? Gewoon, ik gun het jou niet. Ik moet zeggen, het is wel een mooi rempje, jongens, als je zo kijkt. Zo'n heel mooi rempje. Een vraag van vandaag is, wat voor auto ga ik nu krijgen? Ik denk een VIP-auto. Torben, jongen. Wat voor auto heb je? Ik heb de Motormachine 3000. De Motormachine 3000. Double attack. Lekker Santino! Lekker, yes! Lekker! Go! Oh mijn god, we zijn zo dichtbij. Met z'n drieën bij elkaar. Die timing voelde ik al aankomen. Wat lekker. En nog 3 checkpoints, jongens. Santino, ik ga er langs. Ga maar. Ah, nu heb ik dat remgedeelte hier. Torben! Ligt Santino af? What the hell? Hij is dood! Hoezo is hij dood? Wat was dit nou weer? Kijk
Huh? Nee! Ik ben ook dood! Nee! Jesse is ook dood! Jesse is ook dood! Ben jij ook dood, Torben? Torben, ik zag eruit als Patrick Ster. Ik ging alle kantjes op alle kanten opdraaien. Okay, ik had by far de leukste zin. Nee! Dit was ik grappig. Helemaal stuk. Oh, dit zag er grappig uit. Ik ga alleen naar dood nou. Oké, nou hopen dat ik niet dood ga. Oeh. Als je maar net verkeerd landt, dan ga je al dood. Ja, ik ben weer dood. Oh, jongens. Maar ik ga zo tering. Je valt ook echt heel grappig. Je valt ook echt heel grappig naar beneden. Oh. Heb ik deze custom? De dingen zijn paars bij mij. Nee, ik heb deze Ik had een respawn glitch en nu staat Torben voor mij. Dit is zo oneerlijk. Jeetje, maar dit wordt gelukt. Dit gaat net zo lang naar beneden eten dat je het haalt. Ja, of je moet gewoon rustig remmen. Ja, dat probeerde ik God net al. Maar moet je dan gewoon een beetje geluk hebben? Oké, wat nou als ik het gewoon rustig aan doe? Oh ja, je remmen is gewoon... De remmen is niet te doen. Nee, hier! En ik lig er weer af, jongens. Ja, ging ik op mijn bek. Dit is toch niet te doen? Waarom is nou weer die laatste zo moeilijk? Ik ga gewoon nog een keer... Zoals de eerste keer had ik hem bijna gehaald, maar... Het is gewoon keihard vooruit gassen. Gewoon gassen en hopen. Gewoon gassen. Oké, we gaan het proberen. Laten we met z'n allen gassen en hopen. Ja, toch! Gewoon broer, gassen. Luister, als mijn achterkant in één keer aangeraakt wordt, dan ga ik met mijn neus te... Ja, dit is niet te doen. Oh, nee. Oh nee. Ja, ik ben ook gelijk weer dood. Oh, Jesse zit er nog op. Oh. Ik ga het halen. Oh. Ja, nee. Ja, maar ik val nu naast de ramp. Oh shit. Hoe doe je dat nou weer dan? Ik ga eens via de rechterkant. Nee! Nou, hoe val ik nou weer naast de ramp? Je kan hem niet tegenhouden. Ik had, hem echt bijna, hè, net. Kijk, Torbekost. Nou, ik heb gewoon mijn gas in. Dat is het enige wat ik hier doe. Je kan een soort van willy trekken. Heb je hem? Nee. Nee, want op een gegeven moment... Zeg maar, op een gegeven moment dan als je op de kop gaat, dan ben je dood. Ja. Je krijgt gewoon zo'n sneaky klap van achter de hele tijd. Ah! Ja, maar soms ga je niet op zijn kop en dan ga je ook dood. Hoe willen we dit ooit halen? Nou, ik denk nog even... Ik heb een idee. Wat is jouw idee? Toeteren. Oh, ik ga ook toeteren. Mip. Je ziet niet eens dat ik toeter. Hallo, Santino. Hallo. Alles goed met jou? Ja, zo goed. Heb jij dan groen haar of heb je een helm op? Heb jij groen haar? Nee. Wie heeft er groen haar? Santino. Waarom zou je groen haar willen hebben? Ik val weer naar beneden. Jongen, dit is echt niet te doen, ouwe. Nee, dit is echt heel moeilijk. Torbe heeft hem. Nee, dat meen je niet. Hoe heb jij hem gehaald? Ja, ik denk gewoon skill issues, bro's. Goed met je. Ja, maar ga me nou niet hier nu al naaien. Okay. Nee, ik zal het niet doen. Dit doet top! Maar ik moet nog één keer. Nee, zal ik mijn tactiek delen met jullie? Ja. Ik ging op begin even heel hard remmen. Ja. En toen zat ik iets verder dan normaal. En toen ging ik gewoon vol gas. En toen had ik hem lekker onder de knie. En toen ging ik gewoon keihard. Ik ga nu ook heel smooth. Ik heb hem ook, denk ik. Ja, heel makkelijk nu opeens. Ik heb hem! Santino, DNF! Santino! Zo naaien! Santino, DNF! Deed je nou gewoon je eigen ding? Of deed je precies zo gelijk wat ik zei? Ik deed mijn eigen ding. Ja, dus jij bent niet meneer de koning. Ik ga weer vliegen. Oh nee, ik viel eromheen! Hoe dan? Yay! Super yay! Super yay! Yay! Let's go! Wat een landing! Dit was zo dom, Santino. Nou, finish hem maar hoor, want... komt goed. Ik moet nog even naar boven, dan pak ik even de kever, de mooie auto. Kever. En dan ga ik over de finish. Nee, maar ik vind wel dat Santino het nog moet proberen. Ja, ik ben ook aan het proberen. Ja. Oké. Ja, misschien haal je het nog wel, Santino. Wat, denk ik niet. Nee, denk ik niet. Zo! Zo! Er kwam even een boertje uit. Torben. Ja, toch. Oké, laatste ronde. Santino, het was gezellig geweest. Ik ga even toeteren met mijn rode kever. Zo. Doe dat maar, Jassi. Verleden met me lossen. Maar dan hoop ik dat ik hem wel in één keer haal, anders is het ook... Ik ga even kijken naar Santino. Ga jij eens even kijken naar Santino. Hier remmen. Ga hem nog geen advies geven, hij moet DNF krijgen. Hij moet je auto...
Hij moet dat DNF krijgen. Hij moet DNF krijgen. Niet helpen. Poppetje, dat is zo naar beneden. Niet helpen. Ik doe inderdaad dit. Niet ontploffen. Nou jongens, ik... Ontploffen doet nu niet. Ik denk dat het leuk is geweest, Santino. Ik denk dat jij gewoon een keiharde dikke DNF hebt gekregen. En ik kan hiervan genieten. Ik kan hier echt van genieten. Als jij nu deze video nog kijkt, reageer allemaal Santino DNF koning in de reacties. Dan kunnen jullie ook samen genieten met hoe Santino lekker een DNF krijgt. En finish line.